Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 2,3 miljard aan belasting op straat ligt. Dat zegt de minister van Financiën Charles Cooper. Hij heeft het gisteren tijdens een vergadering in het parlement gezegd. Het is geld dat kan worden geïnd door de Belastingdienst. Volgens hem is dat niet realistisch dat de hele 2,3 miljard daadwerkelijk geïnd zal worden. Er zitten heel veel taxatieve aanslagen bij. Maar het betekent wel dat er nog veel geld binnengehaald kan worden. Tegelijkertijd benadrukt Cooper dat de Belastingdienst momenteel meer belasting int dan in de voorgaande jaren. Het gaat om 3,2. De discussie ging heel lang over 3,2 miljard gulden die zou zijn kwijtgescholden. Dat ging allemaal over het opschonen van belastingsschulden van voor 2017. Los van die discussie zegt Cooper, er ligt nog steeds 2,3 miljard op straat. En het zou goed zijn als daar meer aan gewerkt wordt om dat geld te innen. Aanklachten zijn uit de lucht gegrepen, dat zegt de formateur Chester Peterson. Hij was formateur in de kabinetten Pisas 2 en 3. En hij reageert op de aanklachten die er zijn geweest van Elvis de Andrade tegen Pisas en minister Van Heydoorn. En van Stanley Bertrian, de oud-premier, heeft gesproken over de situatie rond minister Lou Yantai, ex-minister Kimberly Lou Yantai. Nou, de formateur Chester Peterson is duidelijk. Er is geen enkele basis of samenhang voor de beschuldigingen. De Andrade die zegt dat er in de screening iets misgegaan is, omdat Van Heydoorn en Pisas bestuursfuncties hebben bij de vereniging van de MFK. En volgens de formateur in die tijd, Chester Peterson, was dat bekend en is dat helemaal geen zaak waarvoor een aanklacht moet worden ingediend. En over de situatie van Stanley Bertrian, die zegt dat de procureur-generaal een instructie of verzoek zou hebben gekregen om zaken te laten passeren in de kwestie rond mevrouw Lou Yantai, is volgens de formateur volledig uit de lucht gegrepen en een belediging voor de procureur-generaal. Bovendien is hier niets van waar. Aldus Peterson, die in duidelijke bewoordingen zich uitspreekt tegen de aanklachten tegen 3 personen in het kabinet. Eentje is geen minister meer, dat is Kimberly Lou Yantai. Haar ontslag is ingediend. Pisas en Van Heydoorn zijn gewoon nog in functie. En volgens de formateur van de kabinetten, Chester Peterson, kunnen ze ook gewoon blijven zitten. Motie om veiligheid te garanderen, dat heeft het parlement van Curaçao gisteren in een motie aangegeven. Die is unaniem aangenomen en daarin wordt de regering dringend verzocht om bescherming, veiligheid en geheimhouding van persoonsgegevens en bedrijfsgegevens bij de Belastingdienst te waarborgen. Dit moet volgens de volksvertegenwoordigers een prioriteit worden in alle overheidsdiensten. Ook wordt de regering dringend verzocht ervoor te zorgen dat bij alle contacten met belastingbetalers de principes van gelijke behandeling, geen voorkeursbehandeling en respect voor menselijke waardigheid voorop staan. Cooper wil dat Rekenkamer rapport intrekt. Dat heeft de minister van Financiën laten weten. Het gaat om het rapport, de jaarrekening 2023 van de regering. Die is opgesteld door de Algemene Rekenkamer. Hij heeft hierover een brief gestuurd en hij zegt dat naar de mening van de regering het rapport over de jaarrekeningen 2023 bevindingen en conclusies bevatten die niet correct zijn. Volgens de minister had de Algemene Rekenkamer haar rapport moeten aanpassen op basis van de reactie die de regering heeft gegeven in het kader van hoor en wederhoor, voordat de definitieve versie werd opgesteld. Dat is niet gebeurd en dat is voor de regering reden tot zorg, zeker gezien het feit dat de Algemene Rekenkamer een hoog staatsorgaan is met accountants die het werk uitvoeren, aldus Cooper.
Staatssecretaris ontmoet getroffen ouders. Dat gaat over de Nederlandse staatssecretaris van Financiën, mevrouw Sandra Palme van Toeslagen en Herstel. Ze is zondag op Curaçao gekomen en ze blijft tot en met woensdag. Het is een werkbezoek waarbij ze in gesprek gaat met gedupeerde ouders die financiële problemen hebben gekregen door de toeslagenaffaire. Dat was een affaire in Nederland tussen 2004 en 2019 waarbij heel veel ouders, in totaal zijn er 43.000 slachtoffers, heel veel ouders geen subsidie voor de kinderopvang meer kregen of andere zaken op basis van verkeerde interpretatie of gewoon van fouten binnen de overheid. Die mensen kwamen in de problemen. Daar zijn oplossingen voor gezorgd en ook op Curaçao wonen er nog 275 gezinnen van de slachtoffers van de toeslagenaffaire en de staatssecretaris is met ze in gesprek gegaan. Dadelijk in de uitzending een interview met een van de slachtoffers. Gestolen auto op Santa Catarina aangetroffen. De politie heeft gisteren een auto aangetroffen op de Camina di Terra in Santa Catarina. De auto is waarschijnlijk gestolen en stond gewoon op de weg. Maar toen de politie ging kijken, werden er verschillende hulzen in het voertuig aangetroffen en die zijn in beslag genomen. Het lijkt erop dat de auto is gebruikt voor een schietpartij op een woning aan de weg naar Santa Catarina. Tijdens het onderzoek op die schietlocatie trof de politie meerdere kogelaanslagen aan, maar slechts 1 huls. En die lijken dus nu in deze auto te zijn achtergebleven. De politie heeft de zaak in onderzoek. Loffers doorstart naar faillissement. Er is veel te doen geweest over Loffers. Het bedrijf is failliet verklaard, maar er lijkt een doorstart na het faillissement te komen. In een gesprek laat Cindy van der Dijs, de erfgenaam van Weile Oswald van der Dijs en aandeelhouder van Loffers USA, duidelijk weten dat het bedrijf officieel failliet is, maar dat er waarschijnlijk ontwikkelingen worden verwacht, zodat er een doorstart kan worden gemaakt. Dat is belangrijk voor Curaçao, maar ook voor de 130 werknemers van Loffers. Het is volgens haar nog steeds een zaak waaraan gewerkt wordt, maar dat betekent wel dat het mogelijk is, hoewel er haken en ogen aan zitten, juridisch gezien, maar die lijken allemaal weggehaald te kunnen worden. We houden u ervan op de hoogte. We hebben even een break, we zijn zo bij u terug. Bida te Mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. U zag net al de Nederlandse staatssecretaris Palme. Zij ontmoette verschillende ouders die slachtoffer zijn geworden in de toeslagenaffaire. En die ontmoetten ze in een restaurant Local Star. Dat was niet voor niks dat het restaurant is uitgekozen. Omdat een van de slachtoffers van de toeslagenaffaire, Zuleika Brandau, die is nu de eigenaar van het restaurant. Een voorbeeld van iemand die slachtoffer is geworden van een situatie in Nederland. Waarbij mensen in de financiële problemen kwamen door toedoen van de overheid. Nou, dat heeft ertoe geleid dat zij haar leven op Curaçao op een nieuwe manier vorm probeert te geven. En we hadden haar een interessant interview met haar daarover. Zuleika Brandau,
We zitten hier voor het mooie Local Star. Mooi restaurant. Dankjewel. Voorheen bekend als Golden Star, maar nu is het een nieuw restaurant. En het is jouw restaurant. En dat is een bijzonder verhaal. Want Ja. de staatssecretaris voor toelagen is hier nu. Mevrouw Palme. En die komt kijken hoe het gaat met de mensen die slachtoffer zijn geweest van de toelagenaffaire. Jij was slachtoffer in Nederland. Hoe lang is dat geleden? Inmiddels 20 jaar geleden. 20 jaar geleden. En voor de mensen die het niet weten, daar werd op een stelselmatige manier werden mensen onterecht beboet eigenlijk. Dat is het Ja, verhaal. in mijn geval werd ik niet beboet, maar ik kreeg geen toeslag voor mijn kinderen die op de opvang zaten toen de tijd. Dus, en toen had ik besloten van, ik kan de situatie niet aan. Had ik besloten om een grote stap te nemen om terug te keren naar Curaçao. Ja. Grotendeels van mijn familie die zitten hier namelijk. En ik dacht van, ik ga liever op de grond liggen in Curaçao dan in Nederland. Maar is er hulp geweest vanuit Nederland na die bekend worden van de toeslagenaffaire? Nee, was geen hulp. Ik moet eerlijk aangeven, ik volgde de hele situatie niet. Mijn dochter, ik heb 2 kinderen, die zitten nu bij de terugkeer in Nederland voor verdere studie. Mijn dochter die had mij aangemeld. Mijn dochter die had me aangemeld en toen kreeg ik een brief, toen kreeg ik telefoontje achter telefoontje om mijn verhaal te doen. En op die manier. En op Curaçao heb ik nu begeleiding via OTB. Moet ik zeggen van heb ik hele goede steun. Ze hebben heel veel geduld met mij. Want ik kan echt, het is niet makkelijk om zo'n start te maken De natuurlijk. coach lacht, hè? Ik hoor er op de achtergrond lachen. Nee, ja, het is niet niks. Nee. Het is mijn eerste ervaring met het opzetten van... En hoe kies je ervoor om een restaurant te beginnen? Vanuit mijn familie zijn we echt iemand van... met alle aangelegenheden is er een maaltijd of een bongweeën, Ja. comida op tafel, heel belangrijk. Het kan zijn met begrafenis, het kan zijn met feesten. Er is altijd wat te eten. Goed zo. Dus eten, goede maaltijd speelt voor ons een heel belangrijke rol. Mijn moeder is een hele goede kok. Mijn vader ook, die is helaas overleden, 1,5 jaar geleden. Dus vandaar, ik heb het een beetje meegekregen. En wat is Dus, het, criollo? Criollo. Lekker criollo hier Ja. eten. Ik vroeg je, heb je steun gehad? Toen eenmaal duidelijk werd wat er aan de hand was, ben je dit helemaal dan op jezelf begonnen? Of wat voor begeleiding is er dan geweest? Oh, ik ben op mezelf begonnen. En toen kreeg ik vanuit Nederland te horen dat ik mezelf kon aanmelden bij OTB. Ik weet niet zeker of ik de eerste stap had genomen of dat het vanuit OTB ze contact met mij hadden genomen. In ieder geval, en van daaruit is de begeleiding gestart vanuit OTB. Goed zo. En wat houdt dat in, die begeleiding? De begeleiding, we gingen vaak in gesprek. Ze kijken op verschillende leefgebieden waar is er behoefte aan om ondersteuning te krijgen. En ik had ervoor gekozen, ik wil geen persoonlijke ondersteuning. Ik ben al begonnen met een restaurant en dit wil ik voortzetten. Dit wordt mijn toekomst en Ja. hierin wil ik steun. Ja. En die heb je gekregen? Ja, we zijn bezig. We zijn momenteel bezig. We zijn lang nog niet klaar. Het is een proces. Maar we zijn bezig. We zijn op de goede weg. Dit is een voorbeeld van, je bent in een hele lastige positie terechtgekomen. Je bent daardoor eigenlijk gedwongen terug naar Curaçao gegaan. Wat misschien achteraf... Nou, het was niet de bedoeling, maar ik moest een keuze maken. Je moest een op dat keuze moment, maken. op En dat nu heb moment. je gekozen om je toekomst op te bouwen met dit restaurant. Gaat het goed? Zoals ik al zei, we zijn 1 jaar bezig. Ik ben al lang nog niet klaar. Aan de binnenkant hebben we aardig opgeknapt, want het was een oude restaurant van de jaren 1972. Traditioneel zeggen ze dan, hè? Ja, dus ik heb het mijn eigen wending aangegeven. Helemaal verbouwd aan de binnenkant. En ik denk dat ik ben helemaal ervan overtuigd met hele goede marketing dat het gaat halen, dat het succesvol gaat worden. En hoe kijk je terug op die periode met die toeslagenaffaire? Weet je, als ik naar die periode terug moet kijken, dan werd ik echt droevig van. Maar ja, ik ben iemand, ik ga niet bij de pakje neerliggen. Ik heb mijn eigen innerlijke motivatie en ik moet zeggen,
Want ik ben de rolmodel van mijn kinderen Ja. natuurlijk. En die doen het hartstikke goed. En de ondersteuning van mijn familie die was heel belangrijk in deze periode. En tot nu toe ook. En wat eet de staatssecretaris in je restaurant? Zometeen. Mhm. Volgens mij had hij gekozen voor pincho di galinha. Oh, lekker. Maar hoe vind je dat de staatssecretaris nu op bezoek komt? Goed, want dan toon je ook belangstelling om te weten van hoe het voelt en hoe het zit bij de gedupeerden. Zeker, want men kan van alles zeggen, maar het is en het blijft een persoonlijke ervaring en het heeft zijn ellende met zich meegebracht. Tuurlijk. Nou, ik ben blij om in ieder geval te zien dat los van die ellende er toch nog een goed Ja, einde ja, is gekomen. ja. Zoals ik al zei, ik probeer niet alleen voor mezelf, maar ook Voor je kinderen, voor mijn kinderen en ook voor mijn naasten positief te zijn en verder gaan. Succes. Dankjewel. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want Venezuela zegt 808 politieke gevangenen te hebben vrijgelaten. De Venezolaanse regering meldde maandag dat er sinds voor afgelopen december meer dan 800 politieke gevangenen zijn vrijgelaten. Maar de gespecialiseerde NGO Foro Penal trekt dat cijfer in twijfel. Het is volgens Foro Penal niet zo hoog, dat cijfer. Zij hebben totaal andere cijfers, maar zeggen wel dat er mensen zijn vrijgelaten. Diosdado Cabello, de minister in Venezuela, die zegt dat de NGO wel van alles kan zeggen, maar zij hebben niet de lijst van de mensen die zijn vrijgelaten. Wij wel, wij hoeven de NGO's niet te raadplegen. Wij laten weten wat er precies gebeurt in Venezuela. 808 vrijlatingen in totaal, al dus de minister van Binnenlandse Zaken. Hij zei dat op de televisie in Venezuela en hij duldt geen tegenspraak van internationale NGO's wat dat betreft, maar wil benadrukken dat Venezuela bezig is met het vrijlaten van heel veel politieke gevangenen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens, dag.